Ja, vorig jaar hebben we meegedaan met de Garbage Run. Dit is een rally met de oude auto's, €500 moeten ze kosten. Zijn we vorig jaar helemaal naar Scandinavië gegaan. We hebben de gekste opdrachten onderweg gekregen. En je zit echt van 's morgens tot 's avonds laat zit je in de auto. Je rijdt met 250 teams tegelijk, rij je door heel Scandinavië. En heb je een hele leuke en gekke tijd met z'n allen. Ook dit jaar gaan we weer meedoen. We hebben vorig jaar gezegd, we hadden een vrij normale auto. We wouden dit jaar iets bijzonders. Dus we hebben een flink maffe creatie gemaakt om toch wat meer op te vallen. Jorik, ontsteken! Oh, we moeten weg! Ja, we moeten weg! Wordt u wel eens geflitst, Batman? Nee, absoluut niet. Nee, nooit, nee. We hebben een anti-flits device. Oh, ik dacht dat het gewoon een lampje was. Dacht het niet. Help! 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 Nog een keer? Help! Help! Wat is er aan de hand, jongen? Mijn bal ligt in de boom. Robin, zijn bal. Moeten we even helpen? Ja. Help je, Batman. Wat er boven staan. Er boven staan. Wat wil je doen? Je handen bij elkaar. Bedankt. Alsjeblieft, jongen. Bedankt, Batman en Robin. Leeuwarden is weer veilig. Waar is die oude viskersvloot? Waar is die oude lemmerboot? Waar ben de boters en de viskerij? Waar bleef die mooie oude tijd, al wie het leven vaak een strijd, o Zuiderzee, o wees een vreugd voor mij. Omdat het krek te breed is, dan kan het net door. Maar dat die voor u net een verrassing, daar wisten we wel iets van, oh ja. Ja. Maar joh, binnen echt een lemsterakenliefhebber. Ja. Wat is dat? Nou, dat weet ik niet wat het is. Dat kan ik nog wel uitlezen, maar dat is moeilijk. Ik hou van dit soort skippen. Ben je nou helemaal onlinnig aan het werk, aan het schip? Nou ja, als je dat... dan ben ik meestal bij die nog een baan. Hè. Dus, ik werk je net meer, tenminste ja, ik werk je wel, maar net betaald werk. Maar dat vind ik net erg. Het is helemaal super. Maar we zetten er al een vertraging op. En dan als je vroeger de meesten het zwart omheen hadden op zijn haakjes altijd handig giet, hè? Ja. Maar dan moet je wel, en als je dat net went bent, dan ik geloof dat ze nog een blokje tussen zetten, dat het wat lichter is. Oh. Dan kan ik zien de mensen niet mijn vader gaan
Zet nog heel Joods wat maar even op. Nou, dan kan je dat u zich vertellen. Dat is nog iets wat ik nog heel lutsen. Ja. Wat is jouw rol? Ik ben voorzitter van de stichting, dus ze is maar de eigenaar. Dus de man is een beetje met de hand op reg. Ja, want jou bent zo mooi in de kleding en het ziet er net uit alsof jou ik de handensmaag maakt. Ik mag nog horen bij als ik heb hem doorgehoord. Maar de vrijwilligers hier, die doet werk. Vind je het net vervelend om erbij te staan, maar de hand op de reg? Nou, het joeken dat wel eens een beetje, maar ik ken mijn eigen tekortkomingen. En een van die dingen is, ik mag net mij helpen, want dan help ik ze erachter dus vooruit. Dus jou binnen voor het organisatorische? Een beetje zwaarder dat er wat geld komt. En wat vind je ervan dat Bosman dan hier als opzichter even komt te zien? Ja, iedereen zijn vak, hè? Dus, nee, dit is de oud-burgemeester en natuurlijk, die man moet er ik weten. En hij is er enthousiast van. En dan kan ik wel wat lobbyen van misschien wat centen loskrijgen of maar dat is net van mij wel, want ik ken wel wat met handen, maar dat praten, ja, ik zit nog wel wat te verhalen, maar ik ben eigenlijk meer een werker dan een prater. Ja. Waar is het oude fjotojocht dat schepen naast zijn binnenbracht, droeg eb en vloed de veilige haven in. Zo, hier komt uit de kachel weer, hè. Ja. Dit is het leefplak. Dit is de leverant, ja. Slierplak. En dit is de leverant, ja. Je komt nog een kersen op, komt hier. En dan kan je zitten en dan zit je wat heger. Nou, dan ga je steun in de regen. En dan hollen deze dan. En dan rit de matras gewoon terug en dan kan je hier ook lezen te sliepen. Al het houtwerk in dit skip is van jou? Nou, ik heb wat assistentie gewoon, maar van Grutpad voor, ja. Ja. Dan timmer ik, maar omdat ik het thuis zitten heb, ik heb net een tekening. Ik heb thuis zitten. Ja. Ik ben vrijwilliger voor, om er mee te varen met toeristen, want dan krijgen we een lijstje van de vaardagen. En dan kan je zelf invullen van, nou dan ben ik beschikbaar. En dan had er een meisje binnen, dan kan je er, ik wou mij het 10 uren en medisch kan je een paar uren maar die meisje varen. En dat is met dit schip super te doen. Ja, prachtig.